van professor Dr. Sylvester Eifinger. Het thema is bankieren in tijden van corona. En daarna, we willen een optimistische noot vanmiddag. Mijn naam is Ron Berendsen, hoogleraar financiële markt infrastructuren aan Tilburg University en ik ben vandaag uw dagvoorzitter. We hebben het wel eens rustiger gezien. Met de Olympische Zomerspelen die worden gehouden in een niet schrikkeljaar. Een Tour de France die pas in september is verreden. Een begrotingstekort dit jaar groter dan alle overschotten tezamen tijdens Sylvesters academische loopbaan. En niet te vergeten, een ECB-beleidsrente van nul, geopolitieke spanningen in de G2, de Brexit en de klimaatverandering. We hebben het wel eens rustiger gezien in tijden van corona. Het doet ons daarom bijzonder veel genoegen vandaag vier excellente sprekers te hebben die deze verwarrende ontwikkelingen vanuit verschillende invalshoeken gaan belichten. Korte termijn, lange termijn, nationaal, internationaal. Ze kunnen bogen op jarenlange ervaring in het commerciële bankwezen, als centraal bankier of beide. Hiermee sluiten we goed aan bij de brede interesse van Sylvester, die nog even wat geduld zal moeten oefenen. Hij mag pas reageren na alle sprekers. Enkele huishoudelijke mededelingen vooraf. Er is gelegenheid tot het stellen van vragen aan de sprekers. Daarvoor kunt u de vraagfunctie in Zoom gebruiken, chatbox, ook al tijdens de speeches. En de vragen zullen worden verzameld door mijn collega Hans Groeneveld, hoogleraar coöperatief bankieren aan Tilburg University. Hij zal optreden als discussieleider na afloop van de vier presentaties. Dit symposium wordt niet alleen gelivestreamd, maar ook opgenomen en zal daarna beschikbaar worden gesteld op de website van de universiteit. En dan nog een laatste verzoek voor al degenen die thuis zitten. Gelieve u zelf op mute te zetten om echo-effecten te vermijden. Dat kunnen u namelijk in de zaal ook zien. Dan is het nu de hoogste tijd om de eerste spreker het woord te geven. Dat is Lex Hoogduin, verbonden aan LCH en hoogleraar aan de Rijksuniversiteit Groningen. Lex, de floor is yours. Dankjewel, Ron, en goedemiddag. Sylvester in de eerste plaats en alle andere kijkers op deze bijzondere dag. Want het is natuurlijk een heel bijzondere dag op het moment dat een, ja, wat ik toch wel moet noemen, een icoon van de economische wetenschap formeel en officieel afscheid gaat nemen. En het is een waar genoegen voor mij om hier in dit symposium te mogen optreden. Ik ken Sylvester sinds mensenheugenis. Ik denk in ieder geval meer dan 30 jaar. En heb in het verleden heel veel met hem samengewerkt. Formele zin, maar ook vooral ook heel veel plezier met hem gehad. Wat ik wil doen vanmiddag is ingaan op een onderwerp waar Sylvester en ik ook de laatste jaren heel veel aandacht aan hebben besteed. En dat is de positie van de ECB en de euro. Ik wil betogen dat de ECB en de euro in gevaarlijk, riskant vaarwater zich op dit moment bevinden. En al voor de uitbraak van COVID-19 was de positie van de euro en de ECB wat mij betreft problematisch. Want kijk maar, de ECB die slaagt er al vele jaren niet in om zijn zelf verkondigde doel voor prijsstabiliteit te halen. Dat alles ondanks de inzet van een grote hoeveelheid paardenmiddelen, ook wel onconventioneel beleid genoemd, met serieuze negatieve bijwerking. De ECB begrijpt niet meer hoe de economie werkt. Ze overschat systematisch de inflatie en ook systematisch de werkgelegenheid. Ten slotte is er niet langer voldaan aan de criteria zoals geformuleerd in het EU-verdrag voor het hebben van een gemeenschappelijke munt. En dat geldt dan met name op het gebied
van de overheidsfinanciën en het gebied van de concurrentiepositie. De uitbraak van COVID-19 heeft die situatie verslechterd. Die COVID-19-uitbraak, het bestrijden daarvan, betekent dat een heel groot beroep moet worden gedaan op extra uitgaven, maatregelen van overheden, ja, over de hele wereld, maar zeker ook in het eurogebied. En dat betekent dat er een grote stijging van overheidstekorten en schulden plaatsvindt op dit moment. Het tweede is het duiden van de inflatievooruitzichten, waar de ECB al een probleem had, zoals ik net betoogde, is nog lastiger geworden dan al het geval was. Is deze schok inflator of deflator? Dat is één aspect daarvan. Een ander aspect daarvan is dat het meten van inflatie altijd al een probleem is, nu extra moeilijk. Er zijn heel veel argumenten te bedenken waarom we anders dan normaal de inflatie, de gemeten inflatie, niet onderschatten, maar dat we hem nu juist... dat we hem niet overschatten, maar dat we hem nu onderschatten. Als gevolg van dat toenemen van die overheidstekorten is de schuld, de overheidsschuld van de, tenminste de volgende landen, is nu problematisch. En het is niet een uitputtende lijst, maar ik denk de lijst is al lang genoeg en er staan belangrijke landen op. Dus Griekenland, Italië, Portugal, Spanje, Frankrijk en België. En die landen die komen gemakkelijk in de problemen als op het moment dat de ECB de rente zou moeten verhogen. En dan kan ook heel gemakkelijk een nieuwe financiële crisis ontstaan. Een diepe economische crisis als bijwerking daarvan. En komt ook heel snel de houdbaarheid van de euro in het geding. Het gevolg hiervan is dat de ECB veroordeeld is tot het zijn van een yield curve targeter. Een centrale bank die er niet aan kan ontkomen de rente over de hele rentecurve constant te houden, laag, heel erg laag te houden. Als ze dat niet doet, dan komen gelijk die problemen naar voren die ik zo net heel kort even schetste. Het instrument om dat te doen is QE, quantitative easing, het opkopen van obligaties. En er is geen eind aan zicht aan de periode dat de ECB gedwongen zal zijn om met QE door te gaan. Een andere manier om het te zeggen is dat de ECB veroordeeld is tot financiële repressie. Het kunstmatig voortdurend laag houden van de rente. Ook in de toekomst in situaties waarin het dienen van prijsstabiliteit wel degelijk een hogere rente zou vereisen. Dus financiële repressie. Als ik financiële repressie zeg, dan zal Sylvester ongetwijfeld, hoop ik ook, terugdenken aan het recente proefschrift van Ad van Riet, dat wij samen hebben mogen begeleiden. Dat ging over financiële repressie. Het begeleiden van een proefschrift samen met Sylvester is een spektakel, is een gebeurtenis. Ik kan er helaas vandaag niet te lang over uitweiden. Maar hoe dat dan meestal ging, is dat we hier in Tilburg bij elkaar kwamen. Meestal goed getimed voor een lunchbijeenkomst. Bij Sylvester in zijn prachtige kamer op de Rode Bank zaten we daar dan met z'n drieën te praten over dat proefschrift. Maar lang niet alleen over dat proefschrift en zeker ook niet, daar begonnen we zeker ook niet mee. Dat waren altijd heel genoeglijke, leuke gesprekken waarbij we eerst alle andere problemen in de wereld oplosten en dan nog even over het proefschrift verder spraken. En ook niet onbenoemd lieten hoe het met allerlei mensen in het land en buiten het land gesteld was. Financiële repressie dus, waar de ECB toe veroordeeld is. Een situatie waarin ze de rente voortdurend nul of lager moet houden. Dat is een heel fragiele situatie. Wat eigenlijk nu zeer noodzakelijk zou zijn, is hernieuwde convergentie in het eurogebied. Aan de ene kant de concurrentieposities weer naar elkaar toe te brengen. Dat vereist de bekende structurele hervormingen, onder andere. Daar wil ik verder niet op ingaan. Maar het vereist ook maatregelen op het gebied van het schuldenprobleem. En dat is een overheidsschuldenprobleem. En dat is een stuk ingewikkelder. In het beginsel zijn er vijf
manieren om schuldhoudbaarheid te verbeteren. Meer smaken zijn er niet, dat is uitputtend. De eerste en natuurlijk de aantrekkelijkste is dat je als het ware uit de schulden groeit. Groei is geen instrument van beleid, is hoogstens een uitkomst ervan. En wat de EU op dit moment doet, is via een herstelfonds, dat we allemaal kennen, onder andere proberen de groei aan te zwengelen. Is zeer de vraag, zeer twijfelachtig wat mij betreft, of dat zal gebeuren en zeker of het duurzaam zal gebeuren. Consequentie daarvan is dat dat herstelfonds permanent zal moeten worden om verdere schuldopbouw te voorkomen. Maar het leidt niet tot verdere afbouw. Het bevriest hoogstens het probleem. Dat betekent dus dat we op weg zijn, als we nu niet iets anders doen, zijn wij op weg naar wat ook wel een transferunie wordt genoemd. Tweede manier om schuldhoudbaarheid te verbeteren, of onder controle te houden, is de financiële repressie. Die noemde ik al, daar leunen we op. Dat zal onvermijdelijk, als er niks anders wordt, zal dat doorgaan, zolang als de ECB het kan volhouden met alle negatieve bijwerkingen van dien, zoals zeepbellen in financiële markten, in de huizenmarkt, zwakke groei, doordat de productiviteitsstijging onder druk staat door de creatie van zombiebanken. En zombiebedrijven vooral ook. Derde manier om schuldhoudbaarheid onder controle te houden of te verbeteren is inflatie. En ik vrees dat dat op enig moment, en dat is niet morgen, misschien overmorgen, dat ook inflatie in het spel gaat komen met alle nadelen van dien. Prijsstabiliteit is natuurlijk de primaire doelstelling van het monetair beleid en dat is niet voor niets. Interessant is dat de ECB op dit moment bezig is met een zogenoemde strategieherziening. En ik moet zeggen, de geluiden die je hoort uit de ECB-winkel, die klinken niet goed. Dat is zeer verontrustend wat mij betreft. Men wil, zo lijkt het, de Fed gaan volgen. Niet meer naar een prijsstabiliteit, zeg maar op één punt in de tijd streven, maar naar een gemiddelde inflatie. En dat kan tot uit de hand lopende inflatie leiden op de langere termijn. En zelfs als dat niet gebeurt, wordt de prijs die spaarders en investeerders gaan betalen met gemak met 10-15% verhoogd. Want denk maar eens na, we zitten nu al een aantal jaren onder de doelstelling van 2%. Als je daar 5 jaar een half procentpunt boven gaat zitten, dan heb je 5 jaar 2,5% inflatie. Dat is gecumuleerd 1% of 13, heb ik even uitgerekend. Zonder dat de ECB de rente zal verhogen, want die vindt het allemaal prima. Denk alleen maar eens even na wat dat betekent voor pensioentrekkers in Nederland in de tweede pilaar. Dat betekent gewoon extra 13% koopkrachtverlies. Maar er is natuurlijk breder verlies van koopkracht als gevolg hiervan. Het heeft negatief effect op de besparingen, op de vermogensvorming en de groei. Het leidt tot stagflatie. Vierde manier om schuldhoudbaarheid te verbeteren is herstructurering van de schuld of kwijtschelding of een combinatie daarvan. Nou, daar kunnen we kort over zijn. Dat is natuurlijk een zeer hete aardappelpolitiek. Die probeert men zoveel mogelijk te vermijden en niemand zal dat gemakkelijk op de agenda zetten, moeten we vrezen. Laatste manier om schuldhoudbaarheid te bevorderen en verbeteren is bezuinigen. Nou, vandaag de dag durf je het woord nauwelijks meer uit te spreken, want er is een soort moed in de brede, ook in de academische wereld helaas ontstaan. Dat bezuinigen, dat is iets van het verleden. Dat heeft zeker aan populariteit verloren, dan zeg ik het zachtjes. Er heerst een stemming bijna van de hoogte van de schuld doet er. En voor sommigen staat er dan nog minder voor toe. Doet er niet toe of doet er minder toe. Dus als we realistisch zijn, dan hoeven we niet te verwachten dat op korte termijn bezuinigen een belangrijke bijdrage gaan leveren aan schuldhoudbaarheid. We koersen, zoals we zien wat feitelijk aan het gebeuren is en we realistisch zijn, koersen we af, denk ik, vrees ik, op een instabiele, economische
een politiek en economisch instabiele transfer-EMU met trage groei en op termijn hoge inflatie. Een stagflatie met serieuze risico's voor financiële stabiliteit en ook de houdbaarheid van de euro. En dan ga ik weer terug naar wat ik zei voordat ik deze vijf manieren om schuldhoudbaarheid te bevorderen langsliep. Wat eigenlijk nodig zou zijn, is dat dit probleem nu gewoon aangepakt wordt en dat we het schuldhoudbaarheidsprobleem en het concurrentiepositieprobleem aanpakken, opnieuw met elkaar afspraken maken in het kader van de euro en EMU. En daarmee de houdbaarheid van de euro verzekeren. En ook, zeg ik tenslotte, de waarde van Sylvester's pensioen. En dat zou een mooi cadeautje zijn voor vandaag als we dat konden verzekeren. Door niet af te wachten, maar in te grijpen. Dank je wel. Heel veel dank, Lex, voor deze aftrap die meteen al voedsel geeft om daar eens even over verder na te denken. We hebben gelukkig Karsten Brzeski bereid gevonden, die heel dicht bij de ECB woont, namelijk in Frankfurt. Hij werkt voor de ING en hij zal het perspectief vanuit dat perspectief becommentariëren. Ja, keurig met masker en bril. Beste Sylvester, voor mij was het een grote eer dat ik bij dit afscheidscolloquium daarbij mag zijn. Er was een goede vriend van ons allebei die ik schreef en ik zei, ik mag iets zeggen bij het colloquium, bij de afscheid van Sylvester. En het antwoord was, nou, let je op dat je waarschijnlijk bent uitgenodigd om te demonstreren hoe inderdaad dom bankeconomen zijn. Succes ermee. We kennen elkaar toch ook al best lang. Ik kan me nog herinneren toen ik begon in Nederland bij het ministerie van Financiën. Toen als kleine ambtenaar begin jaren 2000. Toen spraken we ook al over deze onderwerpen. Stabiliteitspact, bezuinigingen. En toen belde ene professor Eifinger regelmatig op om met ambtenaren te praten. En al mijn collega's zeiden, praat jij maar met hem. Dus licht hem even toe hoe het staat met het Stabiliteitspact en met EMU. Nou, later ook, toen ik bij de commissie zat, hadden we contact. En niet te vergeten, Lexium vermeldde niet de foto's uit Harvard. die Sylvester ook graag deelt. Maar goed, ik heb vooral heel veel geleerd om als bankeconoom inmiddels om te voorspellen wat een centrale bank echt gaat doen. En niet zozeer te zeggen wat ik vind wat een centrale bank moet doen. In dit verband een beetje aanvullend op de speech van Lex. Ik denk, nou, wat gaat de ECB nu nog alles doen? En er is zeker één groot onderdeel wat we nu zien van de coronacrisis, dat wij korte termijn gaan de crisis bestrijden, maar tegelijkertijd probeert iedereen ook weer vooruit te kijken. Ja, structurele veranderingen te krijgen. De ECB is duidelijk bezig met de strategie. En de ECB is ook met iets bezig wat jij, Sylvester, noemde hobbyisme. Las ik ergens nog begin van het jaar. Want het gaat namelijk over groen ECB-beleid. Green QE. Ja, nou, dat is voor jou hobbyisme. En ik zat even te kijken, nou, gaan we even over je toekomstige hobby een beetje praten vandaag. Is dat nu een waarschijnlijke uitkomst van de ECB? Nou, Lex sprak al over al die conjunctuurpakketten die we hebben gezien in deze crisis. Voor mij is het interessante in al deze conjunctuurpakketten dat zij anders dan 2008, 2009 duidelijk proberen ook structurele veranderingen in de economie voor elkaar te krijgen. Niet zozeer richting structurele hervormingen, maar ze proberen een duwtje te geven aan de economie om meer richting sustainability te gaan. Richting meer klimaatveranderingen. Ja, want als ik heb even gekeken naar al die verschillende nationale conjunctuurpakketten, en dan zie je toch zo'n 30-40% van dat geld in de verschillende lidstaten gaat naar projecten, naar investeringen in sustainability, in klimaatverandering, in digitalisering. Dus dat is anders dan 2008, 2009, toen we eigenlijk alleen maar erover
sprake van, doe eventjes hier cash voor klankers, voor de automobielindustrie. Doe gewoon short-time work schemes. Dus nee, overheden proberen nu heel duidelijk meer te sturen naar waar gaan de Europese economie naartoe. Dat is voordeel. En ja, het betekent dat we op dit moment zeker niet meer over bezuinigingen spreken, maar dat we vooral praten over geld uitgeven. En als je dan nu kijkt dat misschien een van de scenario's voor Europa is voor na de crisis. Ja, hoe komen we uit deze crisis? Namelijk te proberen om ook concurrentiekracht weer te winnen door in te zetten op sectoren die toekomstgeoriënteerd zijn. Nou, dan is de vraag, wat kan de ECB hier aan doen? Nou, zoals jij en Lex veel beter weten dan ik, heeft de ECB natuurlijk gewoon de primaire doelstelling. Maar als je altijd kijkt, is er ook een secundaire doelstelling. Die ik nooit heb begrepen, want daar staat dan altijd in dat de ECB ook het beleid van de Europese Unie moet ondersteunen. Niet van de eurozone, maar van de Europese Unie, het economisch beleid. Nou, als Europa nu duidelijk meer drijft naar klimaatveranderingen, naar sustainability, is het niet zo gek te denken dat de ECB ook zich gaat richten op deze doelstellingen. En als we terugkijken naar november, toen Christine Lagarde begon als nieuwe ECB-president, toen was het eigenlijk alleen maar over beter communiceren, beter zich meer richten op klimaat. Nou, toen kwam een heel kleine crisis. Christine Lagarde moest ook even heel snel leren dat je toch over andere dingen gaat, namelijk over financiële markten en duidelijk het oorspronkelijke, traditionele monetair beleid. Maar nu zien wij dat er gewoon stilletjes aan weer toch die verandering komt, samen met de strategy review van de ECB, om ook meer richting groen te gaan. Nou, wat kunnen we dan verwachten van een ECB? Er zijn een paar ideeën. De ECB zou duidelijk meer green bonds als onderdeel van het QE kunnen kopen. Ga je wel kijken hoeveel green bonds zijn er inmiddels? Nou, de ECB is al inmiddels eigenaar van zo'n 20-25% van alle green bonds die er bestaan. Kijk je hoe groot het volume is in de totale obligatiemarkt, dan zit je op 5%. Meer is er nog niet aan green bonds. Ja, dus de ECB kan wel een prikkel zetten, maar dit alleen gaat het niet doen. De ECB kan ook werken met haar collateral frameworks. Ja, doordat ze zeggen, nou, al die liquiditeitsoperaties die wij doen, waarmee wij banken liquiditeit geven, daar moet je uiteindelijk dan toch green achterliggen. Je kunt kijken naar een green rating. Doe je dat zelf of laat je toch de bekende rating agencies dat doen, om met een soort van sustainability, green rating, daardoor gewoon dat onderpand wat banken moeten indienen bij de ECB een andere waarde te geven. Ja, dat is zeker ook iets wat de ECB kan doen. Het enige probleem is dan, als je kijkt, nou, dat klinkt heel goed. Dat is een beetje ook in the spirit. Hè? Lex zei, de spirit nu is ook geld uitgeven, niet meer bezuinigen. Praat niemand over. De andere spirit is op dit moment sustainability en green. Maar als je dan een beetje gaat onderzoek doen, dan zijn er nog veel slimmere economen, bijvoorbeeld van de Bank of International Settlements, die recentelijk met een studie kwamen die duidelijk zei, ja, het er is op dit moment nog geen enkel relatie tussen de green bonds en het rendement of green bonds en de emissie. Dus wat je op dit moment ziet is, hoewel er steeds meer green bonds zijn, is de emissie, CO2-emissie van deze bedrijven helemaal niet teruggelopen. Ja, dus dat staat een beetje dan haaks op het idee van, nou, als de ECB maar groene obligaties gaat opkopen, dan komt alles goed. Er is nog ander onderzoek wat ook laat zien dat je, wil je echt het gedrag van bedrijven veranderen, zou je via de aandelenmarkt moeten gaan. Zou je via stocks moeten gaan en niet via obligaties. Want de invloed die je dus hebt via rente op obligaties is veel kleiner dan die invloed die je bijvoorbeeld zou hebben over de aandelenmarkt. Ook dat is een beetje een pleit van, ja, nou, maakt de ECB een groot verschil met groen beleid? Aan je vraagtekens achter zitten. Dus als je naar al deze dingen kijkt, dan is denk ik de conclusie van het ECB-beleid, net zoals in de huidige coronacrisis, is de ECB, zoals madame Lagarde altijd zegt,
niet meer the only game in town. Maar je kunt eerder zeggen, het zijn juist de overheden, het is de politiek die deze hele verandering richting bestrijding van klimaat, van sustainability, moet leiden, moet trekken. En dat de ECB maximaal dat kan, ja, aan de zijlijnen kan ondersteunen. Maar je zult heel snel dat we een vergelijkbare discussie gaan krijgen als ook nu bij het traditionele QE, bij het traditionele of onconventionele monetair beleid van de ECB, namelijk, ja, wat is in feite wat staat er onder de streep? Is dat extra beleid echt nog, heeft het nog een meerwaarde voor de economie? Of zijn er misschien gewoon de bijeffecten te negatief? Wat voor mij het belangrijke hier is, Sylvester. Ik begrijp wel dat we nog heel veel van jou gaan horen. Maar ik begrijp ook, als je met pensioen bent, dan heb je nieuwe hobby's nodig. En dat is een hobbyisme van de ECB. Maar je zult altijd, ook met pensioen, nog een duidelijke rol, dat je dé professor zijn voor monetair beleid, voor de ECB. En ik ga er echt van uit dat ook als je in je tuintje zit hier in Tilburg, dat je dan met dat nieuwe hobby, de groene ECB, je heel veel gaat bezighouden. Dankjewel. Dankjewel, Karsten. Voor jou. Bijdragen en ook de persoonlijke noot daarin voor Sylvester. Dat is tenslotte voor wie we dit allemaal doen vanmiddag. Het is mij groot genoegen om de volgende spreker aan te kondigen. En daarvoor gaan wij virtueel deze zaal verlaten. Derde spreker in de lijn is Nout Wellink, werkzaam bij de Chinese bank ICBC en voormalig president van DNB. Ron, bedankt. Ik hoop dat ik hoorbaar ben. Ja, graag gedaan. Prima. En ook zichtbaar. Het was bijna mislukt. Maar het is nu toch gelukt. Sylvester, om te beginnen, mijn verontschuldiging en grote spijt dat ik vandaag niet aanwezig kan zijn fysiek. Ik had je dolgraag de hand gedrukt. Ik had je willen bedanken voor jarenlange goede samenwerking. Ik had je het beste voor de toekomst willen wensen. Dat doe ik nog steeds. Maar het heeft niet zo mogen zijn. Maar ik stel wel zeer op prijs dat ik vandaag op een wat koudere manier en wat afstandelijker, dat klopt, maar van een zeer warmbloedig hoogleraar afscheid mag nemen. Want warmbloedig ben je. Voor mij ben je een, zullen we zeggen, geestverwant. Een geestverwant die persoonlijke charme, maar die charme ligt aan jouw kant, roep ik dan meteen. Die persoonlijke charme combineert met volhardendheid en een heel scherp inzicht in belangrijke onderdelen van de economie. En ik zeg niet zonder reden geestverwant, want ik wil ter onderbouwing daarvan verwijzen naar een mailtje, een geheim WhatsAppje dat ik vorige week van je kreeg. Ja, er is niks geheim in de wereld, Sylvester, zoals je weet. En vergeef me als ik daaruit citeer, maar je schreef, aanhalingstekens openen, meeste centrale bankiers hebben niet door wat hier aan de hand is. Komma, wij wel. Aanhalingstekens sluiten. En ik zou zeggen, dat klopt. In jouw professionele leven heb je nooit laten afleiden door de waan van de dag. En ik denk dat dat een hele belangrijke verdienste van je is. En ik beschouw het, dat meen ik oprecht, nog steeds als een eer dat jij destijds de promotor was voor mijn eredoctoraat aan de Tilburgse Universiteit. Ik wil wat kanttekeningen plaatsen bij het monetaire beleid van de ECB. Dan zal blijken dat ik het in belangrijke mate met Lex eens ben. En daarna volgen wat opmerkingen over China. Eerst dit, en dat is ook de achtergrond eigenlijk van de opmerkingen die ik ga plaatsen. De hersteltocht uit de huidige crisis, dat zal een hele lange en een hele moeizame zijn. Dat zal werkelijk een uphill fight worden. We hebben enerzijds de coronacrisis nog niet onder controle. En anderzijds, en dat zeg ik in alle duidelijkheid, ik heb vanaf het begin af aan de grootst mogelijke twijfel gehad over onze aanpak in het Westen en ook in Nederland. We zitten allemaal wereldwijd
in dezelfde storm, maar we zitten helaas niet in dezelfde boot. En als ik het versimpeld mag, en ik heb Azië van heel nabij kunnen volgen, als ik het versimpeld mag zeggen, dan is het verschil als volgt. Die een proactieve aanpak met als inzet, kill it, virus, zo snel mogelijk. En ik las gisteren of eergisteren nog een uitlating van de Nieuw-Zeelandse minister-president. Die hebben 5 doden per miljoen inwoners. Wij zitten officieel geteld op 370. En als je alle niet officieel meegetelde, maar door het CBS ontdekte doden vinden per miljoen, dan zitten we op 570. Er is dus wel een klein verschil. De Nieuw-Zeelandse minister-president noemde dat gisteren go hard and go. Volg een go hard and go early strategy. En dan combineer een onmiddellijke lockdown met testen, met contact tracen en met in quarantaine gaan. En onze benadering is dus echt anders. Is vlak de curve af, flattende curve. Schaal op naar gebleken behoeften en dan met als voorspelbaar gevolg. En vanaf februari hebben mijn Chinese vrienden me daarop gewezen, met als voorspelbaar gevolg dat tijdens de rit uitbraken op allerlei treinen voortdurend zullen boven water komen en daarmee tekorten, of het nou mondkapjes zijn of testmateriaal. En dat kan alleen nog maar erger worden nu de winter op komst is. Anders gezegd, een flattening the curve, dat duurt gewoon te lang. Er blijft te veel virus tijdens het unlockingproces rondzweven. De beroemde R zit te dicht tegen 1 aan, dat is die voortplantingsfactor. Ons ambitieniveau is 0.9, maar dat zou misschien 0.1, 0.2, 0.3 moeten zijn. En dus het virus zal elke keer boven water komen. En dan spoel je vanzelf weer, en dat zien we vandaag de dag gebeuren, de landelijke maatregelen aan. Ik denk dat het IMF terecht gisteren geconstateerd heeft dat te snel opheffen van lockdowns de economie meer schaadt. En dat is gewoon een vervalsende discussie die we hier hebben op dit moment. En er komt nog iets bij, en daar heb ik aandacht aan besteed in het boek dat ik eind augustus heb gepubliceerd. Het is de tweede klap die in een economie veelal het hardst aankomt. En waarom? Eigenlijk heel logisch. De tweede klap treft een verzwakt systeem. En als ik dan in coronataal ga praten, dan treft die tweede klap een systeem met ongunstige precondities. Zoals mijn inmiddels gevorderde leeftijd. Laten we dat dan maar nog verder illustreren. Dat heb ik geïllustreerd met eerdere crisis. De oliecrisis, de tweede in 1979, die kwam heel veel harder aan dan de eerste, omdat we ons nog niet ontworsteld hadden aan de stagflatie. En hetzelfde fenomeen zagen we in 2012. De Europese schuldencrisis, die kwam eraan, omdat we, en die trof ons hard, omdat we de doomloop tussen banken en overheden nog niet hadden kunnen opruimen. En hetzelfde fenomeen zou zich deze keer kunnen voltrekken. En eerlijk gezegd ben ik daar zeer benauwd voor je, als overheden en centrale banken niet tijdig anticiperen op die tweede klap die gaat komen, onverbiddelijk, zelfs als er geen tweede virusuitbraak zou zijn geweest. Dus een paar opmerkingen in dat verband over het ECB-beleid. Ik weet dat ik met wat lieden behoorde die in oktober 2019, nog niet al te lang geleden, als dinosaurus door de Financial Times werden aangemerkt, wezens uit een voorbij tijdperk die al lang overleden waren, hoewel je ze weer tot leven schijnt te kunnen brengen via moderne DNA-technieken. Misschien dat ik dat hier ook kan werken. Maar dat memorandum eindigt met de volgende zin. Should a major crisis strike, it will be of very different dimensions than those we have seen before. Like other central banks, the ECB is threatened with the end of its control over the creation of money. En dat is een hele mooie slotzin.
En die slotzin die geeft een beetje aan wat er aan de hand is. De major crisis hebben we nu. En de verdere endogenisering, als ik het zo mag zeggen, van het monetaire beleid. Die endogenisering is in gang gezet. Endogenisering betekent de facto dat de centrale bank de instrumenten voor de vervulling van de primaire taak aan het kwijtraken is. Kan alleen maar zeggen, als dit gebeurt, dan is het deels door eigen schuld en deels afgedwongen. Ik moet wel in alle eerlijkheid zeggen dat voor een deel ik bij dit proces betrokken ben geweest. Want het is een heel langjarig proces. Als je terugkijkt, dan zie je eigenlijk dat het al begonnen is in 2003. We zijn in 2003 de prijsdoelstelling, die oorspronkelijk was onder 2%, zijn we gaan verduidelijken. Daar hebben we van gemaakt dichtbij, maar onder 2%. Als ik me goed herinner, en Siebert, die heeft dat destijds al een distinctly dovish change in policy genoemd. En onder het regime van Mario Draghi zijn we verder opgeschoven. We hebben er een puntdoelstelling van gemaakt, een knalharde puntdoelstelling. En daardoor kon het monetaire beleid een nog sterker duivenkarakter krijgen. Ik begrijp best dat vanwege transparantie en accountability je iets aan een kwantificering van de doelstelling moet doen. Maar dat is toch iets geheel anders dan een monetaire doelstelling een whatever it takes karakter geven. Whatever it takes betekent dat je die primaire doelstelling van je beleid koet zult blijven nastreven met je monetaire beleid. Steeds maar ruimer zult worden als de doelstelling niet wordt bereikt. En geleidelijk dus naar wat ik noemde die endogenisering van het monetaire beleid aan het verschuiven ben. Ik heb er wel eens over nagedacht hoe dat nou precies in elkaar zit. Want er was veel bewondering voor dat whatever it takes. Klopt. Ik kan dat ook verdedigen. Als je een wisselkoers wilt verdedigen, als een centrale bank dan zegt, we verdedigen die door dik en dun. Iedereen weet dan dat door dik en dun, dat er ergens een grens aan verbonden is. Want die grens wordt gegeven door de reserves. En de reserves, je eigen reserves, en die je kunt lenen van anderen. Ik heb ook begrepen dat bij OMT whatever it takes werd gebruikt. Ik denk niet dat velen zich gerealiseerd hebben dat de ECB, het Europese Hof van Justitie, daar alleen mee akkoord is gegaan. Omdat intern de ECB een grens had gesteld. En dat heeft Vito Constantio ook moeten toegeven daar. Maar verabsoluteren een prijsdoelstelling dwars tegen ontwikkelingen, andere krachten in, en dan tot de laatste snik daarmee doorgaan, is denk ik niet vreselijk verstandig. Lagarde heeft, Lex is daar uitvoerig op ingegaan, een herziening, een evaluatie van het beleid aangekondigd. Kersten heeft daar één aspect van genoemd, die vergroening. Ik denk dat dat misgaat hier in de discussie. Voor een deel is, en ik ben het met Kersten eens overigens hoor, de centrale bank heeft daar maar beperkte mogelijkheden. Maar de centrale bank toezichthouder heeft hele grote mogelijkheden. Die kan de bank dwingen. In China zie ik hoe wij bij de bank leningen gecategoriseerd hebben naar een groot aantal, met per lening precies aangegeven, dat heeft de toezichthouder ons verteld, wat de gevolgen zijn voor CO2-uitstoot, voor kolenverbruik enzovoorts. Aan het eind van het jaar moeten we dat allemaal optellen. Dan is er een doelstelling van de overheid en daaraan wordt getoetst. En zo kun je een grote invloed uitoefenen op het milieu, maar via het bankwezen. Dat is één aspect van die herziening die genoemd is. Het andere aspect is een symmetrische doelstelling. Laten we ons niet vergissen, die symmetrische doelstelling is er al. Ik zie steeds in de krant dat dit wordt bediscussieerd. Ik heb nog eens even de noodhulen van de ECB nagekeken. Ik zie dat Mario Draghi in juli 2019, niet al te lang voor zijn vertrek, er ingesmokkeld heeft. The Governing Council is committed, staat daar in de inleiding, de introductory statement, to act in line with its commitment to symmetry in its inflation aim.
Dat ding dat is er, die doelstelling die is er dus al lang. En heb er niet al te veel illusie over. Ik moet zeggen, ik zie die koersverlegging waar Lex uitvoerig op ingegaan is, plaatsvinden in een klimaat waarin renteverhogingen door almaar groeiende schuldbergen steeds minder zullen worden geaccepteerd. En dan komen we uiteindelijk terecht. En daarom is het een hele lange tocht die al in 2003 begon bij langjarige rente en yield curve targeting. En dat wil zeggen dus bij de facto een volledige endogenisering van het monetaire beleid. Dus bij een machteloos geworden centrale bank. En met als einduitkomst, en die opvatting van Lex deel ik met als einduitkomst, inflatie, stagnatie, combinatie van die twee. En ik zou iedereen willen verwijzen nog eens het boek te lezen van Herbert Steen, Fiscal Revolution in Amerika, die beschrijft hoe de centrale bank uit de Tweede Wereldoorlog is gekomen. Toen was het een geëndogeniseerd monetaire beleid. De centrale bank had de plicht om de rente op, dacht ik, 2,5% te houden. Ja, en liep spaak dus vanzelf. Wat bij mij cruciaal is in het betoog, is de ontwikkeling van de schuldenberg. Dat centrale banken daar accommoderend mee dreigen blijven om te gaan. En met verbazing luister ik steeds naar collega's die voortdurend wijzen op het lage renteniveau, op de mogelijkheid om uit te wijken naar zeer lange aflossingstermijnen, en naar de centrale bank die permanent een soort achtervang kan blijven. Laat me alleen dit zeggen. Nu reeds hebben zich 81 landen bij het IMF gemeld omdat ze in de schuldenklem terecht zijn gekomen. Ze zitten niet allemaal in dezelfde luxe positie als Nederland. En we krijgen dus herstructureringen, we krijgen defaults. En daarnaast is er nog iets heel anders. En daarom is de vergelijking met Japan, die er ook door hooggeleerde heren voortdurend gemaakt zie worden, is een onzinnige. In Europa speelt een heel ander soort problematiek waar Lex op wees. Zelfs als Europa als één blok gezien wordt, wat als Europa als geheel een hogere schuld zou kunnen dragen, en dat is misschien best het geval, dan moeten we ons realiseren dat er nog zoiets als een monetaire unie is. En die moet overeind gehouden worden bij explosief divergerende schuldquotes tussen landen. En dat betekent veranderende risicopercepties op een gegeven moment, stijgende rentestanden. Daar moet dan de centrale bank iets aan doen, maar die kan er uiteraard niet eeuwig mee bezig blijven. Al zal de druk op die centrale bank natuurlijk heel groot worden. Zoals al gezegd, ik denk dat, dat heb ik ook geschreven, dat Europa voor een existentieel moment in haar geschiedenis staat. En dat begint dan bij die centrale bank. En wat tot nu toe gedaan is, lijkt me onvoldoende. Een paar opmerkingen over China. Ik ben daar niet uitvoerend bestuurder bij een Chinese bank, ICBC, grootste in de wereld. Ik heb daar wat over geschreven in dat boek wat ik noem de laatste twee hoofdstukken. Ik heb er enorm voor op mijn donder gekregen van Elsevier's Weekblad. Allemaal even stuitend wat ik geschreven heb. Ik las in commentaren dat deze zak bij de vuilnis moest worden gezet. Omdat ik niet op de mensenrechten ben ingegaan. Maar daar ging het niet over. Wat ik zou willen is eindelijk eens een discussie over. Laten we even aannemen dat China is zoals het is. Dat hoeven we niet te accepteren. Dat is een heel ander hoofdstuk. Maar als je kijkt naar het succes dat ze met monetaire beleid gehad hebben, met een model overigens dat wij niet onderschrijven, dan moeten we ons afvragen, zijn er toevallig toch nog dingen die we kunnen leren? Ik zeg het nu maar wat spottend, toevallig. En hoe moeten we nou in godsnaam omgaan met zo'n, en dat is een onstuitbaar en een onstopbaar proces, hoe moeten we omgaan met de nieuwe geopolitieke verhoudingen die ongetwijfeld zullen gaan optreden. De invloed van een land van 1,5 miljard kun je niet meer zo van de kijk poetsen. En eerlijk gezegd, ik heb vanaf het begin van de coronacrisis
heb ik me gevoeld te bevinden in een soort parallel universum. China en de omringende landen die hebben meteen lessen getrokken uit de crisis die al in 2003 en 2012, 2013 heeft plaatsgevonden. Namelijk de eerste varianten van een coronacrisis. We hebben er niet naar gekeken. We hebben er niet naar geluisterd. Maar ik heb gezien vanaf 23, 24 januari hoe in China is gereageerd, ook in mijn eigen bank. En ik heb ook gezien hoe het unlockproces heeft plaatsgevonden in dat land. De unlocking in China was strenger dan de intelligente lockdown in Nederland. Maar ze lijken er, moet voorzichtig zijn, op dit moment wel vanaf. Het is een heel hard beleid geweest, maar de economie begint weer te groeien, niet alleen in China, maar ook in de omringende Aziatische landen. Ik denk dat we er van wat hadden kunnen leren. En als ik naar de dodenaantallen kijk en de virusuitbraak in Amerika en weer in Europa, dan moet ik zeggen dat natuurlijk mensenrechten zijn universele waarden en daar sta ik ook voor en dat zeg ik tegen mijn collega's. Maar kunnen we er nog iets van leren en realiseren we ons dat we vele duizenden doden minder hadden kunnen hebben als we ook eens wat van een ander hadden aangenomen waarvan we niet houden. Wat betreft het economisch beleid, in reactie op de crisis 2008, heeft de Chinese overheid een ongekend stimulerend beleid gevolgd, zoals wij dat nu doen. Misschien iets minder nog dan wij dat nu doen. Maar ja, men heeft gezien dat dat kan destabiliseren. De schuldquote is enorm opgelopen tot de dag van vandaag. Zit men daar met een aantal gebakken peren. Financiële stabiliteit is voor iedereen nu nog steeds een hoge prioriteit. En dat betekent dat het beleid, economische beleid, op dit moment anders is dan bij ons. Het is voorzichtiger, het budgettaire beleid. Het monetaire beleid is voorzichtiger. Het is meer echt gericht op waar de problemen zitten en op inclusive finance. Banken worden sterk ingeschakeld bij dit alles. Het heeft duidelijk een impact op de kwaliteit van de assets op de bankbalansen. Maar ik moet tegelijkertijd zeggen dat men vooruitkijkt en bezig is met voorzieningen, met het aantrekken van extra kapitaal en met strategieherzieningen die voor een efficiëntere benutting van het kapitaal zorgen. En als ik dan naar Europa kijk, ja, dan vind ik het allemaal wat lastig. En dan denk ik dat bij de bestrijding van het virus zelf een centralere en meer uniforme aanpak moeten kiezen. Wat er tijdens de vakantieperiode is gebeurd, was volstrekt voorspelbaar. Dat we de grenzen open gingen gooien en deze virusuitbraken weer zouden zien in vele landen. Op economisch gebied is er wel wat gebeurd. Naar mijn stellige oordeel is het onvoldoende en dat de echte klap, de schuldencrisis, nog gaat komen. Ik denk dat we ons goed moeten realiseren dat de wereld aan het veranderen is, dat problemen die grensoverschrijdend zijn, dat die grensoverschrijdend moeten worden aangepakt. Dat geldt voor een pandemie, dat geldt voor de klimaatproblematiek, dat geldt ook voor economisch en financieel beleid. En nogmaals, we staan dus voor een existentiële moment in onze geschiedenis en dat alles tegen de achtergrond van grote geopolitieke verschuivingen. Sylvester. Rest me nog je te zeggen dat ik jou en je vrouw het allerbeste toewens. Blijf bij tijd en wijle, zeg ik, intellectueel dwars liggen, tegendraads. Bij tijd en wijle dus niet altijd, dat is niet handig voor jou en voor anderen. Help wat meer bij de afwas, dat probeer ik ook te doen. Doe wat meer boodschappen als het virus dat toestaat en voort. Laten we contact houden in het post-corona-tijdperk. Ron? Ja, Nout, dankjewel. Dankjewel voor deze bijdrage en ook voor de nuttige tips. Ik denk dat iedereen daar zijn of haar voordeel mee kan doen. Gaan we door over naar de laatste spreker. Dat is Berry Martin, bestuurslid van de Rabo-directie. En die is ook op afstand. Dus ik zou zeggen... Ja, dank. Hoor George. Kunnen we allemaal horen?
Ik kan je ook prima horen, Barry. Dankjewel. Succes. Ja, dankjewel. Nou, goedemiddag allemaal. Het is inmiddels goedemorgen voor mij. Ik hoop dat allemaal gezond zijn. Ik spreek u vanuit Brazilië, waar ik nu ben. Waar ik eerlijk moet zeggen, Nout, waar men de virus heel serieus neemt hier. Want waarschijnlijk is het ook zo dat als je geen goede gezondheidszorgvoorziening hebt, dat je dat echt zo'n virus heel serieus neemt. Want je wilt één ding wat je niet wilt, is in een ziekenhuis belanden hier. Dus wat je ziet is op weg, is iedereen te mondkapje. Het wordt heel serieus genomen. Social distancing is gewoon de norm hier. Gisteren liep ik naar buiten zonder mondkap. Ik werd meteen op aangesproken. Ik moest weer naar huis, naar binnen gaan om een mondkapje op te halen. Het is toch wel heel anders. Het voelt heel anders. Sylvester, bedankt. Het is een eer dat ik hier jou mag toespreken. Ja, ik ben geen econoom. Ik ben geen centraal bankier. Ik ben gewoon een boerenzoon die Ik ben een boerenzoon die bankier is geworden. Een Braziliaanse boerenzoon die bankier is geworden. Ja, misschien is dat toch wel een apart iets, maar dat is zo. Kijk, één ding wat groot invloed op mij heeft gehad is de coronacrisis. Ik reisde denk ik 3 weken per maand over de hele wereld om onze klanten te bezoeken. En eigenlijk in een dag is het gewoon gestopt. Ik ben uitgestapt uit San Francisco en het was reisadvies niet meer in de vliegtuig stappen. En toch is er heel veel veranderd. Ik ben gaan wandelen. Ik heb die reflectietijd die je in de vliegtuig had, heb ik veranderd in een wandeling met mijn vrouw door de bos, door de rivier. En ik ben eigenlijk Nederland leren kennen. En Nederland is toch een heel mooi land. En dat moet ik u wel zeggen, dat ik echt onder de indruk, als je de geschiedenis van Nederland kent. Ja, dat is echt ongelooflijk. En ik hoop dat ook in coronatijd de leiderschap van Nederland in de wereld gewoon getoond kan worden. Want wij zijn een leidende land in de wereld. Maar wat de coronatijd ook heeft laten zien, is dat eigenlijk de wereld aan elkaar verbonden is. Ten negatieve natuurlijk, de virus verspreidt zich over de hele wereld. Maar wel ten positieve, dat we nieuwe vormen van verbondenheid hebben gevonden. Net als ik nu met u spreek vanuit Brazilië. Ook binnen de Rabobank hebben we gezien dat de aantal contactmomenten met klanten omhoog zijn gegaan. Het is eigenlijk digitaal veel makkelijker om contacten te hebben. Het is niet leuk, maar het is wel makkelijker. Ook binnen de bank en ook tussen medewerkers. En een van de gevolgen van corona is toch wel geweest dat de medewerkerstevredenheid bij de bank gegroeid is, naar boven is gegaan en ongelooflijk onze NPS-scores zijn ook met 20% omhoog gegaan. Dus tell me, hoe gaan we dit uitleggen in de toekomst? Maar toch, verbinden is het kernwoord. En als ik nadenk over bankieren in de tijd van corona en daarna, is dat eigenlijk de kernwoord. Ik kwam in de directie van de Rabobank in 2009. 1 jaar nadat de kredietcrisis haar hoogtepunt bereikte. Nu is het andermaal crisis, maar hoeveel compleet anders. Wie bedraaien zij? In de eerste kredietcrisis waren de banken het probleem. En nu in deze coronatijd moeten de banken deel van de oplossing zijn. Dat is heel belangrijk. Nou, de Rabobank verbindt partijen om samen oplossing te bedenken. Dat is gewoon het coöperatieve bank zijn. Die oplossing hebben we 2 belangrijke kenmerken voor ons. 1, dat wij sociaal relevante proposities moeten vinden en financieel aantrekkelijke proposities. Deze purpose-driven organisatie als de Rabobank, de coöperatieve bank, zijn heel belangrijk. En met name nu, dat geld, en dat hebben jullie allemaal een paar keer gezegd, eigenlijk geen waarde meer heeft. Eigenlijk geld gesubsidieerd is. En nu meer dan ooit geld emoties opbrengen die we niet kunnen begrijpen. Hoe kan men nog zoveel sparen nu, zoveel gespaard hebben, en terwijl we allemaal weten dat wij onder de kost van geld aan het sparen zijn. Het is toch inflatie, dat is toch wel ongelooflijk. Sociale relevantie gaat over de stappen die je nu zet als bedrijf impact te hebben op de samenleving. En financiële aantrekkelijkheid voor de Rabobank gaat om te borgen dat wij winstgevendheid en solidariteitsopbouw kunnen doen, zodat wij ook in de toekomst deze sociale impact kunnen blijven hebben. Als coöperatieve bank voegt de Rabobank dan ook haar winst toe aan het eigen vermogen. En dat is toch wel heel belangrijk. Hoe gaan we die 2 bij elkaar brengen? Social impact en gewoon continuïteit. Zo denk ik dat de Rabobank nu naar de toekomst gewoon meer en meer een purpose-driven bank zou moeten blijven en worden. Growing better world together. Dat is onze missie en daar sta ik echt achter.
In deze bijdrage verdiep ik graag op de verbindende rol die een coöperatieve bank als de Rabobank speelt, nu in tijden van corona en daarna. Coöperatief bankieren betekent allereerst twee dingen. Luisteren en verantwoordelijkheid nemen. Dat leg ik even later, dat leg ik weer verder uit. Maar ik wil beginnen met verbinden. Coöperatief bankieren gaat allereerst over luisteren. Als bankier dien je in de schoenen van de klant te gaan staan. Onze bankiers doen hun laarzen aan om met de boer over het veld te lopen en om zijn en haar toekomst te begrijpen. En dat is toch wel heel belangrijk. Die rol van de banken, die moeten we terugkomen. De rol van de banken, waar wij met name met de klant op het veld gaan staan en hun dromen gewoon waar maar kunnen maken. Dat is niet makkelijk, maar dat is toch wel waar, wat moet en wat nodig is. Wij moeten hopen dat het beleid, met name het beleid wat we vandaag voeren, niet te regulatory wordt. Dat wij niet check the box worden. Dat we toch weer teruggaan naar wat echt bankieren is. En dat is gewoon het luisteren. Het voelen en samen met de klant gewoon zorgen dat eigenlijk niet alleen maar de klant succesvol is, maar ook de gemeenschap waar wij in opereren. En daar sta ik voor. En als boerenzoon, wat ik vertelde in Brazilië, in mijn verleden kan ik me heel goed herinneren dat wij, als wij bankiers over de vloer hadden, was het alleen maar om te eisen, maar niet om te dromen. En dat is wat ik echt gewoon hoop dat wij in de toekomst doen, dat corona ons leert dat wij met elkaar gewoon de dromen van ondernemers gewoon waar moeten maken. En daarvoor is een bank en een coöperatieve bank heel belangrijk. Rabobank heeft 2 miljoen leden, 9 miljoen klanten en opereert in 38 landen. Onze ledenraden moeten onze organisatie voeden en blijven voeden. Om zo de betere samenleving te creëren, maar niet alleen in Nederland, maar ook internationaal. Dan is ook een droom van ons om hoogstwaarschijnlijk de eerste internationale coöperatieve bank te worden. Voor klant vanuit Australië tot met Zuid-Amerika, tot met Amerika of Nederland. Gewoon input geven voor onze bank, zodat wij kunnen dromen. Zodat wij een betere leven na de coronatijd met elkaar kunnen creëren. Zoals het World Economic Forum zegt, coöperatieve banken staan ervoor opgesteld om bij te dragen aan een meer inclusieve, participerende en duurzame maatschappij. En de duurzame, heel belangrijk. Dat brengt mij bij de tweede punt. Het coöperatief bankieren gaat om verantwoordelijkheid nemen. De coronacrisis laat nog meer zien wat de grote transities van deze tijd zijn. Ik bespreek over twee die ik echt heel dicht bij mij zijn. De voedseltransitie en de energietransitie. Volgens het World Food Program, die vandaag de Nobelprijs voor Vrede kreeg, moet u denken, voedsel, vredeprijs, toch wel heel mooi. Zorgt de coronacrisis voor grote verstoringen in het voedselsysteem. Landen gooien grenzen dicht of treffen protectionistische maatregelen. Voedselschaarste leidt tot hoge voedselprijzen, iets wat vooral de allerarmste treft. Voor de lange termijn weten wij dat we meer dan 10 miljard mensen moeten voeden in 2050. En wie weet in 2100 12 miljard mensen. En die komen met name uit Afrika. Afrika gaat van 1 miljard naar 4 miljard mensen. Hoe gaan wij vandaag deze 4 miljard, hoe gaan wij in de toekomst deze 4 miljard mensen voeden? Bovendien dient de voedselproductie 4 tot 5 keer efficiënter te worden. Vandaag stoot voedselproductie 12 gigaton uit en dat moet terug naar 4 gigaton. Terwijl we meer mensen hebben, moeten we minder uitstoten. Daarmee levert de voedselsector ook, moet de voedselsector ook haar noodzakelijke bijdrage aan deze tweede transitie die ik noemde, energietransitie. Met elkaar dienen wij deze temperatuurstijging van de aarde met op 2 graden te houden. Ik geef graag een paar voorbeelden hoe de Rabobank die verantwoordelijkheid neemt. De purpose-driven bank. Wereldwijd zijn ruim 600 miljoen kleine boeren. Zij worden hard getroffen door de coronacrisis. Deze 600 miljoen boeren die zijn verantwoordelijk voor meer dan 70% van de voedselproductie in de wereld. Rabobank werkt daarom aan een ecosysteem om kleine boeren beter toegang te geven tot financiële dienstverlening en beter voedselketens, sterkere voedselketens. Te beginnen in Oost-Afrika en India. Zo verbeteren we de voedselproductie, het inkomen van de boer en hun leefgemeenschap. Dat is coöperatief bankieren. Zoals Rabobank dat al 125 jaar doet en in Nederland is begonnen. Elementen van dit ecosysteem hebben we al in huis. Via Rabo Partnerships investeren wij in banken in Afrika en Zuid-Amerika.
Wat doen we daar? We kopen aandelen en banken, geven hun assistentie, zodat zij in Tanzania, Oeganda, in kleine en deze landen gewoon sterke financiële systemen kunnen bouwen. Zo brengen wij onze klanten, onze grote wholesale-klanten, naar de voedselketen, zodat deze boeren kunnen versterken. Zo gebruiken we Rabo Foundation, die meer dan 5 miljoen boeren vandaag ondersteunt, het coöperatieve gedachtegoed. De tweede voorstel is Foodbites. Wat doen we daar? Wij brengen gewoon grote innovatieve bedrijven en kleine innovatieve food and agri startups bij elkaar. En die, waar wij onze investeerders en onze kapitaal gebruiken om nieuwe ideeën. Dit wordt gedaan in Noord-Amerika, in Europa en Australië. Inmiddels zijn meer dan 300 bedrijven gestimuleerd. Wat doen zij? Zij doen innovatieve oplossingen te bedenken bij de monitoring van voedselkwaliteit, voorkomen van verspilling of dan wel het gebruik van minder pesticiden. Mijn laatste voorbeeld is dan de Carbon Bank. Of dan wel de Carbon Business Model om energietransitie te ondersteunen. Veel klanten zijn hard bezig om hun CO2-uitstoot te verlagen en te compenseren. Maar hoe gaan we dat verhandelen? Hoe gaan we die twee partijen bij elkaar brengen? Klanten zoals boeren, die proberen CO2 op te nemen. De zogenoemde carbon sequestration. Maar wie gaat deze twee bij elkaar brengen? Hoe gaan we de accreditering van deze carbon verzorgen? Deze nieuwe carbon economie. En ik denk, Sylvester, dat naar de toekomst geld niks meer waard zal zijn. Maar carbon heel veel waard zal zijn. En hoogstwaarschijnlijk de ECB niet meer zal bestaan. Maar we zullen wel de carbon centrale bank hebben. Die eigenlijk misschien belangrijker zal zijn dan geldbank. Ja, en daarom zeg ik ook dat wie weet dat de coöperatieve Rabobank in de toekomst eigenlijk de carbon bank en de C niet meer voor de CO2 zal zijn. Coöperatieve en dan O2 bank. Ik maak maar een grap. Maar ik denk dat de CO2 in de toekomst meer waarde zal hebben dan geld. Want geld is blijkbaar niks meer waard. En wij zeggen nou, schulden zijn ook niks meer waard. Maar het leven is wel heel veel waard. Nou, wij denken ook dat wij in de komende jaren zeker 1 gigaton kunnen bemiddelen om uit de atmosfeer te brengen. Wij denken ook dat wij nog moeten leren. En ik denk, ik hoop dat u volgende scriptie, terwijl u aan het afwassen bent, over gaat denken over hoe kunnen wij de financiële risico's linken aan de duurzame risico's. En is het zo dat een bedrijf wat minder financieel risico heeft, is ook minder duurzaam risico? Of is juist, wat is erg? Ben je minder duurzaam, heb je minder duurzaam risico en daarom heb je minder financieel risico? We hebben nog niet het bewijs. Maar we moeten het bewijs gaan maken. En daar hoop ik dat het zo is. Dus mijn derde kernwoord, het verbinden. Coöperatieve bankieren vraagt dus om luisteren, verantwoordelijkheid nemen en vooral om te verbinden. Banken als de Rabobank hebben een uniek netwerk van bedrijven en organisaties en financiële capaciteit. Dat biedt kansen voor oplossingen, met name carbon oplossingen. Zo werken de Rabobank, Friesland Campien en de Wereldnatuurfonds samen in Nederland voor biodiversiteitsoplossingen. Maar ook zijn we internationaal met AG3-fonds bezig, waar wij samen met de Nederlandse overheid, met de Verenigde Naties, IDA en anderen kijken naar duurzame landbouw. En met name, hoe kunnen wij zorgen dat de boer het geld krijgt voor een betere manier om landbouw te plegen. Net als no-till of rotatie of wie weet weer bossen aanleggen. Sylvester, ik ben heel blij dat ik hier mag spreken. Ik weet als bankier praat ik niet over geld, over rente. Ik praat over voedsel, ik praat over energie, ik praat over CO2. En dat heeft te maken dat ik denk dat als een bank niet haar purpose kan doen, dan ben je niks waard. Mensen willen met een purpose werken. Je moet een doelstelling hebben. Maar het moet wel winstgevend ook zijn. En ik hoop dat dat de coöperatieve banken kunnen doen wereldwijd. Wij zijn een grote, sterke associatie. En ik hoop dat u gewoon ons kan ondersteunen in de toekomst toe met uw ideeën ook. Want ik ben zeker dat u niet gaat stoppen, maar u gaat heel veel doen. En duurzaamheid, CO2 en geld, dat gaat allemaal veranderen naar de toekomst toe. Bedankt dat ik hier mag spreken. Harry, veel dank hiervoor. Ook voor je bijdrage uit Brazilië. We zijn nu gekomen aan het tweede deel van dit symposium, waarin iedereen vragen mag stellen aan de sprekers. Maar dit zou natuurlijk geen symposium zijn voor Sylvester als we hem niet de aftrap laten verzorgen. Dus Sylvester, dit is nu je kans. Je mag de eerste vraag stellen aan het panel. Je staat nog op mute.
Ja, ik zou ten eerste Berry Martin willen bedanken voor zijn betoog over duurzaamheid en circulariteit bij banken. Ik ben ervan overtuigd dat dat heel belangrijk gaat worden. Sterker nog, onlangs nog een artikel met Roel Beetsma erover geschreven, ook in het kader van het CDA-verkiezingsprogramma, waar wij vonden dat dat veel sterker aangezet moest worden, de beprijzing van CO2. Dus daar ben ik het helemaal mee eens. Nout loop ik even, ja, even toch de inleiders bedanken. Ik denk dat wij het heel vaak roerend eens zijn geweest. Alleen, er is natuurlijk op dit moment een nieuwe realiteit waarbij toch een meerderheid in de governing council van de ECB toch steeds maar weer opschuift. Hè? Dus het laatste voorstel van Lagarde is een hoge inflatietarget. Hè? Dus 0,2% tenminste hoger dan daarvoor, 1,8. Dan ook nog een targetzone eromheen, die inderdaad al aan het eind van het termijn van Draghi op een, hoe moet ik zeggen, onopgemerkte wijze in de notulen is gekomen. De weinig mensen hebben dat inderdaad opgemerkt, maar dat is inderdaad gebeurd. Dus dat betekent dat je dus op een zeker moment een target krijgt met van 2%, met daarom misschien een zone van 1% tot 3%. Nou, ik heb al gezegd dat dat heel onverstandig is, omdat daarmee de transparantie, de centrale bank transparantie afneemt en de onzekerheid toeneemt. Ik heb in 2009 als ECB fellow, of Duisenberg fellow bij de ECB gewerkt, onderzoek gedaan met Michael Eerman en Marcel Fratzer hierover, op basis van consensus forecast data. En wat komt eruit? Een inflation targeting. Het inflation target, point target, is beter in termen van het verminderen van de dispersie van de inflatieverwachting, van de consensus forecast. Inflatie target zone is niet verstandig, schept zeer veel onzekerheid bij de financiële markten en leidt dus uiteindelijk tot een risicopremie. Een risicopremie in de geld, de nominale geld- en kapitaalmarktrente. Dat is niet wat je wil. Maar goed, in ieder geval, dat is de lijn die de ECB heeft gekozen. Karsten, wil ik nog even zeggen dat ik nooit bankeconoom dom heb genoemd. Maar je refereert aan de voormalig chief economist van ABN AMRO, waarmee ik nog gestudeerd heb. Maar ik heb altijd hun volledige onafhankelijkheid betwijfeld. Zie ook het FD-interview wat ik gegeven heb, wat vandaag online is en morgen in de krant. Je kunt als chief economist van de bank nooit volledig onafhankelijk zijn. Dat kan niet. En dat is ook valide, want je hebt een werkgever die je moet dienen. En binnen de bank heb je wel heel veel vrijheid, maar niet onbeperkte vrijheid. Dat kan ook niet. En dat is ook heel begrijpelijk. Dat kan je eigenlijk alleen maar hebben als je inderdaad aan de universiteit werkt. Dat is ook de reden waarom ik nooit naar een bank ben gegaan. Ik wou natuurlijk, in mijn welvaartsfunctie is onafhankelijkheid toch wat belangrijker dan geld. Ja, zo simpel is het. En dan terug te gaan tot het eerste verhaal van Lex. Ja, Lex en ik die hebben heel vaak in de afgelopen jaren aangedrongen op de evaluatie van de monetaire beleidsstrategie van de ECB. Dat is ons niet in dank afgenomen. Dat vond men wel heel vervelend. Maar de ECB had in 10 jaar tijd geen evaluatie van de monetaire beleidsstrategie gedaan. Terwijl het nog usance is dat elke centrale bank dat die elke 5 jaar doet. Daar had men op dat moment geen behoefte aan. En ik begrijp wel waarom. Omdat er ook een bepaalde doelstelling was van Draghi. Ik geef daar ook nog wat voorbeelden voor in dat FD-interview, moet u maar lezen. Maar uiteindelijk is het zo dat, wat dat betreft, is dat niet goed voor de balans in Europa. Want ik heb daar ook met Draghi ook veel verschillende discussies in Sintra over gehad. Hij zegt altijd, ja, maar dat populisme, dat moeten wij de kop indrukken in zuidelijk Europa. Daar ben ik mee eens. Populisme in zuidelijk Europa moet de kop ingedrukt worden. In de tijd van de Salvini's was dat natuurlijk wat meer dan nu, met Conti, dat is een wat verstandiger man. Maar er is ook populisme in Nederland en Duitsland. En waardoor komt dat? Dat komt omdat de spaartegoeden niks opbrengen. Omdat de rekenrente minimaal is. Dus de mensen dreigen gekort te worden op pensioenen. Ik maak mezelf persoonlijk geen zorgen hoor, want ik heb 40 jaar pensioenpremie bij ABP betaald, in de hoogste schalen, dus ik kom de winter wel door, daar gaat het niet om, maar ik heb het meer over de kleine pensioenen. Gemiddeld pensioen
van bij ABP of welk pensioenfonds is €700. Dat is bijna gelijk dus aan een AOW'tje. Nou, die mensen hebben het heel krap. En ik vind dus echt dat daar schijnende gevallen zijn in Nederland. En dat is ook mede te wijten aan de rekenrente. Die natuurlijk bepaald wordt ook door de ECB. Die op een zeker moment de marktkrachten niet op de kapitaalmarkten hun gang laat gaan. En uiteindelijk het domein van de centrale bank, heb ik geleerd van Holtrop en Zijlstra, is altijd de geldmarkt en niet de kapitaalmarkt. De kapitaalmarkt moet de centrale bank in principe vanaf blijven. Nu leveren in bijzondere tijden, dat is zeker waar. Maar dat wil niet zeggen dat de centrale bank maar de kapitaalmarkt als haar domein kan beschouwen permanent. En ik vrees dat dat wel de kant op gaat, ook onder Christine Lagarde. Nou, nu mijn vraag. Het is een beetje een lange aanloop, maar ik wou toch de inleiders bedanken en ook mijn mening daarop geven. Mijn vraag houdt verband met een grote zorg die ik heb. Een grote zorg. En vorig jaar hadden wij een precedent circle bij Van Doorn over corporate public governance. Ik weet niet wie erbij was. Chris, was jij daarbij? Nee? Nou, goed. Wouter, was jij erbij? Nou, er waren over het algemeen CEO's, CFO's en voorzitters RVC's op corporate niveau. En dan was de keynote spreker Wopke Hoekstra, die trouwens magistraal was, soeverein zoals altijd. Zeer indrukwekkend. Mogen we heel blij mee zijn met zo'n minister van Financiën. En verder waren de inleiders Tom de Zwaan namens de banken, Yvonne van Rooij namens de ziekenhuizen en Dick Benschop namens Schiphol en KLM. Of eigenlijk Schiphol en daarvan afgeleid KLM. De inleiding van Tom was heel bijzonder, want Tom die refereerde terug aan de tijd van de commissie Maas. Nou ja, wij waren de bende van vier, om maar zo te zeggen. Kees Maas, Wim van der Goorberg, Tom de Zwaan en ik. En wij hebben dat rapport in 3-4 maanden geschreven. En Tom zei, Sylvester, herinner je nog? Het woord compliance of gatekeeping komt niet in ons rapport voor. Ga maar na, komt er niet in voor. Niet omdat we er niet aan gedacht hebben, maar het speelde toen helemaal niet. Compliance is pas later gekomen, in de tijd van de commissie Wijfels. Toen kwam compliance wel op. Toen was gatekeeping nog niet een modewoord. Dus het witwassen, het probleem. Wat je dus ziet is nu dat we nu in een hele andere tijd leven. En compliance en gatekeeping zijn cruciale begrippen geworden voor de bank. En die banken die moeten dat uitvoeren. Een ABN AMRO moet bijvoorbeeld 5 miljoen klanten controleren op witwassen. Nou, ga je daar één boef of terrorist mee vinden? Nou, ik denk het niet hoor. Ik denk dat ze daar veel te slim voor zijn. Dus dan moet je een targeted approach hebben met OM en met alle financiële diensten, met alle toezichthouders. Gewoon heel targeted. Die mensen zijn gewoon veel te slim om zeg maar zich in dat grote, grove net te laten vangen. En wat doe je eigenlijk? Je laat alleen maar de kosten door oplopen voor de banken die een taak moeten vervullen die eigenlijk niet hun verantwoordelijkheid is. En daar wil ik dus bij aansluiten. Ik vrees, en dat was ook mijn vraag aan Tom de Zwaan, naar zijn wat pessimistische verhaal over bankwezen en de toekomst. Ik zeg, Tom, moet ik nou concluderen na dat verhaal van jou? Dat een bank verworden is tot een fintech-instelling met een compliance-werkgelegenheidsproject. Nou, de hele zaal was natuurlijk dubbel, hè, maar het was een serieus bedoelde vraag. Ik zeg, toen zei Tom, nou, ik hoop het niet. Ik hoop dat we onze klanten ook nog bedienen. En daar zit de kern. Wat je nu ziet, en dat geldt voor de ABN AMRO, ING, Rabobank, geldt voor alle banken, die doen heel veel productiviteitswinst in termen van digitalisering en artificial intelligence. Heel goed. Maar die winst van digitalisering en AI, die gaat niet naar een betere service van de klanten. Nee, die wordt besteed aan de audit- en compliance-industrie. En het wordt natuurlijk steeds gekker, want wij willen naar een risicoloze samenleving. Nou, ik kan u verzekeren, die risicoloze samenleving, die bestaat niet. Die bestaat niet. Als je op een zeker moment een bank moet runnen, dan zijn daar altijd risico's. Alleen die risico's moeten goed ingeschot worden. En de risico's moeten op goede
plekken gelegd worden qua verantwoordelijkheden. Dus mijn vraag aan het geachte panel, laat ik het dan maar zo zeggen, en anderen, is hoe kunnen wij nou voorkomen dat wij, zeg maar, doorschieten? Want het is natuurlijk eigenlijk niet meer gebaseerd op vertrouwen, het is gebaseerd op wantrouwen. Op het model gebaseerd op wantrouwen van audit en compliance. Op dit moment is misschien de audit en compliance industrie bij banken, nou ja, ik heb ook schattingen gevraagd. Iedereen die heeft het over 10-12%, of misschien meer. Ik vrees dat het naar het dubbele gaat. Nou, dat zou ik een hele ongezonde ontwikkeling vinden. Want daarmee wordt een bank dus eigenlijk voor een deel een compliance werkgelegenheidsproject. En dat is niet de bedoeling volgens mij van een bank. Oké, dat was hem. Dankjewel, Sylvester. Ik ben Hans Groeneveld. Ik moet deze discussie proberen te leiden. Dat is heel moeilijk. Deze vraag wil ik inderdaad voorleggen. Dus zijn banken fintechs met een compliance werkgelegenheidsproject ongeveer samengevat? Zullen we de volgende nemen zoals de sprekers zich hebben gepresenteerd? Lex, mag ik jou als eerste het woord geven? Die vraag. Ja, dat is een geen makkelijke vraag. Er zitten ook meerdere aspecten aan. Laat mij er één uitpakken. Dan kunnen we misschien de andere ook op andere aspecten ingaan. Ik vind het geen goede ontwikkeling dat veel meer van, ja, zeg maar, maatschappelijke doelstellingen als plicht worden opgelegd aan banken. Banken eigenlijk namens de overheid bepaalde taken moeten uitvoeren en dan ook nog zelf voor moeten betalen. Ik vind dat een slechte ontwikkeling. Ik zou willen dat de overheid zelf die taken op zich neemt en voor zover daar financiële kennis voor nodig is, die kennis inkoopt bij de banken en de banken dat als dienst leveren aan de overheid. In plaats van een bank een soort verlengstuk van de overheid te maken. Dat op het gebied van witwassen in het algemeen, ben ik een voorstander van veel meer principle-based toezicht. Ik weet dat je daarin ook weer door kunt slaan. Dus we moeten ook uitkijken daar weer niet te ver in te gaan. Maar we zijn nu naar de andere kant op, naar mijn inziens, doorgeslagen, waardoor er veel te veel de heel directe hands-on bemoeienis is vanuit toezichthouders met het dagelijkse werk van de banken. En dat heeft onder andere ook een heel slecht effect op het functioneren van het bestuur van zo'n bank en van de interne toezichthouders van zo'n bank, een raad van commissarissen of een board van een bank, als het een Anglo-Saksische bank is, omdat die als het ware zijn eigen werk ziet worden overgenomen door de toezichthouders. Ik vind dat de toezichthouder veel meer terug moet stappen van het hands-on, iedere dag bezig zijn met de uitvoerend bestuurders en veel meer toezicht zou moeten houden op de manier waarop de toezichthouder, de Raad van Commissarissen, toezicht houdt op het bankwezen, op de interne bank. Dankjewel. Karsten. Dat stelt natuurlijk meteen mijn onafhankelijkheid op de proef als medewerker van een grote bank. Paar aspecten. Ik denk wat Barry ook al zei tijdens zijn toespraak. In deze crisis wordt het iets makkelijker voor banken, omdat zij oplossing zijn en niet oorzaak van het probleem. Dus dat is al als punt één. Als ik een beetje uit mijn puur eigen ervaring kijk, ook naar compliance is zeker booming business. Bij banken heb je helemaal gelijk, Sylvester. Maar ook daar kan digitalisering natuurlijk helpen. Dus als je digitalisering zo aanpakt dat je daarmee ook gewoon die hele compliance taken meer gaat oplossen, is het een win-win situatie. Is de rest alleen maar nog fintechs? En ook uit mijn eigen, puur eigen ervaring is het antwoord nee. In Duitsland is ING zeker een digitale bank. We hebben niet eens branches in Duitsland. Maar toch zie je dat gewoon zeker het zakelijke bankieren is gewoon echt people business. Dus daar kom je niet omheen. Dus daar is het heel erg. We zijn dienstverlener. En daar wordt alles aan gedaan, zeker in de huidige situatie, waar je gewoon echt in feite garantie moet geven. Waar je leningen moet geven aan bedrijven die in de problemen zitten. Denk ik, als ik dat zie, de ontwikkeling van de laatste maanden, dat op dit moment nog te ver is om te zeggen, banken zijn alleen maar nog een grote compliance en fintech bedrijf. Laatste antwoord ook op de fintechs.
is zeker. De fintechs, dat is het grappige, de fintechs hebben ook steeds meer te maken met compliance. En zijn helemaal niet opgegroeid tegen al die uitdagingen die met compliance daar komen. Dus dat is wat er tegen pleit, dat er heel veel fintechs nog meer in dat hele bankenbusiness gaan komen. Dankjewel. Nout, wat is jouw reactie hierop? Ja, wel, mijn angsten zijn wat minder groot dan die van Sylvester. Laat me eerst zeggen dat, naar mijn gevoel, de bank van de toekomst, dat zal een high-tech instelling worden. Anders overleeft die bank niet. Dan moet ik aan toevoegen dat tegelijkertijd die bank klantgericht zal moeten zijn. Anders overleeft die ook niet. Anders is die bank haar bestaansrecht kwijtgeraakt. En mijn ervaring is dat fintech en klantgeoriënteerd gaan zijn. Dat gaat heel goed met elkaar samen. En je ziet dat de opkomende fintechbanken, zoals in Nederland Bunk, maar dat zie je ook in andere landen in de wereld, dat die heel bewust hun diensten proberen te fine-tunen op de vermoedelijke wensen van de klanten. Ik voeg daar wel aan toe dat ze bij die ontwikkeling enigszins gehinderd worden, inderdaad, door die compliance eisen bijvoorbeeld, die worden genoemd. En er zijn studies die aantonen dat dat echt een belemmering in hun ontwikkeling is, omdat de compliance kosten als percentage van hun kosten veel hoger zijn dan bij de traditionele banken. Ik heb met genoegen gehoord wat Barry heeft gezegd over zijn visie van de bank van de toekomst, de Rabobank van de toekomst. Ik kan alleen maar zeggen, en dan praat ik weer even vanuit mijn Chinese ervaring, ICBC heeft ruim 650 miljoen private klanten. Stel je dat voor. 650 miljoen, meer dan Europa inwoners heeft. En ik denk dat zo'n 450 miljoen daarvan actief het internet gebruiken. En die bank, en dat moet dus ook wel, als je zoveel internetklanten hebt. Die bank is all-out bezig met de uitbreiding van online financiële producten die gericht zijn op de klanten. Je kunt nauwelijks bedenken hoeveel dat er zijn. Ik heb nog eens even naar zitten kijken, niet al te lang geleden, toen we met onze jaarstukken bezig waren. De aangeboden producten via het internet voor klanten lopen in de meerdere duizenden. En die ondersteunen allerlei soorten van diensten. Overheidsdiensten, intelligente reismogelijkheden, gezondheidszorg, sociale zekerheid, producten voor studenten, specifieke producten voor ondernemingen. Dus dat is echt, dat is zeer klantgericht. En dat kan alleen maar overigens met gebruikmaking van de nieuwe technologieën. En als ik een van de kantoren, de modernere kantoren van zowel de Bank of China als ICBC in China bezocht, dan moet ik zeggen dat die zijn ontzettend klantvriendelijk. Met high-tech. In een WIP, zo moet ik het misschien niet zeggen, dat klinkt een beetje gek, maar in een WIP heb je daar een rekening geopend binnen een paar minuten. En een creditcard gekregen. Als Sylvester, als je daar veel zorgen over hebt, in ieder geval, je kunt eens, of moet eens kijken naar hoe in een ander deel van de wereld, dat is niet alleen China, maar dat is in meerdere Aziatische landen, en uiteraard ook bij de Rabo en voor een groot stuk ook bij ING, hoe die ontwikkelingen op dit moment zijn. Dat neemt niet weg dat ik wel zorgen heb over de overmatige compliance activiteiten die worden afgedwongen. Banken worden als poortwachters gedwongen criminelen op te sporen. De bedragen zijn gigantisch. Ik sprak pas een bankier uit Amerika die vertelde dat zijn bank recentelijk al meer dan een miljard weer aan het uitgegeven. Ik denk dat inderdaad, en dat zit ook in de bewoordingen van Lex, ik denk dat inderdaad de samenleving, de eerste prioriteit van de samenleving moet zijn de directe misdaadbestrijding zelf. Overigens in samenwerking met buitenlandse partijen. Anders blijft het dweilen met de kraan open. Zelfs als het bankaire kanaal helemaal dicht zou zitten voor criminelen,
Als die criminelen niet weg zijn, dan doen ze het op een andere manier. Dan doen ze het via bitcoins of varianten daarvan. Dan doen ze het via Amazon.com. Alle dingen zijn opgespoord. Dus inderdaad, meer verantwoordelijkheid zal de overheid moeten nemen bij de directe misdaadbestrijding. Maar ik vind wel dat banken in hun genen moeten verankeren. Echt in hun genen moeten verankeren. Dat ze geen dingen behoren te doen die echt niet horen. Dat we zeggen criminelen faciliteren. En als je heel eerlijk bent, toen de kredietcrisis uitbrak. En nou kijk ik naar de boetes die zijn gegeven. En die al meer dan 300 miljard bedragen van toezichthouders in totaal. Het grootste deel aanvankelijk was het gevolg van misdragingen bij banken. Echte misdragingen. Je ziet dat dat helemaal verschoven is nu. Dat de banken zich beter gedragen. En dat het de criminelen zijn die ze niet opsporen waarvoor de bankiers nog boetes krijgen. Je ziet dat het publiek nog steeds denkt dat de banken ook nog zo crimineel zijn. Ik denk dat dat genuanceerder moet. Maar het moet wel in de genen gestopt worden. We moeten niet te makkelijk zeggen, ze hebben geen poortwachtersfunctie. Dat hebben ze toch wel voor een stuk. En dan moeten ze de technologie gebruiken. En dan moeten ze de artificiële intelligentie daarvoor ontwikkelen. Ik mag misschien het aantal niet noemen, zal ik het niet doen. Maar als ik het aantal transacties zie, dat in de bank waarbij ik betrokken ben. Maar misschien kan dat voor ING wel in het publiek gezegd worden. Per seconde er doorheen gaan. Dan moet iedereen zich realiseren hoe moeilijk het is om al die transacties te blijven volgen in hun al dan niet criminaliteit. Dus. Oké, dat was wat ik eraan toe te voegen had. Berry, hoe denk jij hierover? Ja, dank. Nou kijk, ik moet eerlijk zeggen dat de fintech-idee ik wel welkom ben. Ik moet eerlijk zeggen dat ik denk een klant die zit niet te wachten dat wij heel transactionele dingen gewoon persoonlijk doen. Hè? Dus als je, maar wat we wel merken is dat klanten meer en meer wel gewoon emotioneel met een accountmanager willen praten. Dus ik denk de grote uitdaging van de bank wat betreft het fintech is hoe gaan wij de evenwicht vinden van wanneer kan je toegevoegde waarde aanbieden op het moment dat een klant daar nodig is en wanneer kan je geen toegevoegde waarde aanbieden en dat moet je naar digitaal brengen. Dus ik vind daar is het een grote uitdaging dat we nog moeten leren om de evenwicht te vinden tussen digitaal en, ja, ik noem het maar even empathisch of whatever, one-on-one. Maar ik moet je voorstellen, als ik ondernemer ben en ik ga een grote investering doen, wil je met iemand praten, je wilt iemand kunnen aanspreken, we zijn toch sociale dieren. Je wilt ook in jouw maatschappij zorgen dat jij ook meedoet aan je maatschappij, dat je netwerk creëert. Dus ik denk ook dat een bank naar de toekomst toe, transactioneel, ja, moet via fintech, maar toch die en dat we niet alleen maar financieel verantwoordelijk zullen zijn, maar we zullen een belangrijke bron van kennis zijn voor ondernemers en mensen, ook als je een huis gaat kopen, en het zorgen voor netwerken. En ook, het blijft gewoon zo dat jij, als jij vandaag uit Nederland in Amerika zou gaan en zou je willen investeren in internationalisering, dan voelt het toch wel fijn dat jij dat ook kan doen met een bank die je kent. Of met de organisatie die je kent, of met een accountmanager waar je over die onzekerheden kan praten. Dus ik denk toch wel dat die functie van banken blijft bestaan, ook als jij in die heel belangrijk is. Wat betreft de gatekeeping en de compliance, ik heb daar, mijn visie daaraan is dat de banken die hebben geleerd hoe ermee om te gaan tot een bepaald niveau. We zijn nu langzaam aan het komen op een niveau waar wij als bank eigenlijk onze kleine postzegel wel onder controle hebben. Maar het probleem is dat de landkaart veel groter is. En ja, die boeven die gebruiken tech en AI ook om ons gewoon te omzeilen. Ik weet niet hoe je dat om ons. Dus ik denk dat daar nu een nieuwe wereld gaat komen waar wij zeggen, oké, de banken hebben geïnvesteerd in technologie en digitalisering van de transacties, om het begrijpen van de flows van geld en binnen hun eigen organisatie, hebben alle klanten met een stofkam zijn ze doorheen gegaan. We hebben informatie, maar het gaat niet meer werken als je het alleen maar op een bank. We moeten
ik denk zelfs niet op Nederlands niveau, maar eigenlijk op Europees niveau en daarna misschien op ander niveau, moeten we zorgen dat wij informatie gaan uitdelen. Ik weet niet, de wetten moeten daar zeker ook voor aangepast worden, denk ik, dat wij dus veel slimmer gaan zijn. Kijk, we hebben gehoord over de laundromat met Estland. Het was bijna onmogelijk om daar achter te komen. Iedereen had maar een zo klein deeltje van wat er gebeurde. Die kon je maar een heel klein deeltje zien. Dus wij moeten veel sneller met bij elkaar komen. Dus ik denk dat wij technologie en eigenlijk eigenlijk gebruik maken van het feit dat wij de kredietcrisis heeft de Europese Centrale Bank gecreëerd. Even helft, of de JST, dus de Joint Supervisory Team. En eigenlijk moeten wij dat nu doorpakken om eigenlijk een branche daarvan te maken, waar wij dus bij elkaar komen, waar wij genoeg informatie met elkaar delen, zodat we eigenlijk de echte boeven kunnen vangen. Ik denk dat vandaag wij genoeg technologie om de kleine dingen te doen, maar de echte, slimme, grote mensen, daar kunnen we nog niet pakken. We zijn allemaal te veel een kleine postzegels. Dat is even mijn input hier, Sylvester. Want ik denk dat wij nu naar een nieuwe fase moeten gaan. Als wij dus niet alleen maar, als de bank niet naar een soort nutsbedrijf hoekje geduwd worden. Nee, wij zijn, banken moeten gewoon zorgen dat ondernemerschap floreert. Niet alleen maar bedrijvenondernemerschap, maar ook persoonlijke ondernemerschap. Ik vind dat het kopen van een huis, het investeren, het private banking, dat investeert, dat is ondernemerschap, dan privéondernemerschap, dan wel het zakelijk ondernemerschap van een boer of dan van een bedrijf of wat het zou zijn. Wij moeten dit gewoon op een ander niveau gaan brengen. Want wij mogen niet banken als een nutsbedrijf zien. Nee, banken zijn echt, moeten risico's kunnen nemen, maar de risico's waar we goed in zijn. We zijn goed in kredietrisico's en het managen van liquiditeitsrisico's. Het goed managen van liquiditeitsrisico's. Dat is de geschiedenis van de banken. En daar moeten wij echt gewoon blijven doen. Dat is mijn input, hoe ik daarnaar kijk. En daar streef ik ook naar. Dus dat zeg ik ook elke keer. Ik ben ook nu voorzitter van de EICB. Dat is de Europese Associatie van Coöperatieve Banken geworden. En ik zeg gewoon, wij moeten dit op een ander niveau gaan brengen. Want alleen maar op onze postzegel gaat het niet lukken. Dank. Ja. Mag ik hier nog heel kort op reageren? Dit is inderdaad iets wat uit hart gegrepen is. Kijk, ik ben een katholieke jongen uit Den Haag, dat weten jullie inmiddels wel. Ik ben een groot aanhanger van de katholieke sociale leer en het subsidiariteitsbeginsel. Dat wil niet zeggen dat je alles op het laagste niveau moet doen. Nee, je moet op een zeker moment de problemen aanpakken, of dat nou kredietcrisis is of migratiecrisis of wat dan ook, op het niveau waarin de problemen zich voordoen. Nou, dit doet zich voor op het internationale niveau. Nou, dat zal misschien heel lastig worden, maar in ieder geval op het Europese niveau. Dus je zou eigenlijk een soort taskforce moeten hebben van de belangrijke spelers in Brussel. Hè, dus de European Banking Federation, andere federaties, ECB, alle OM's, Europol. Allemaal die kennis bundelen. Ik weet dat dat heel moeilijk is, want dan gaat men weer klagen over GDPR, hè, dus het AVG, hè, de privacy. Maar op een zeker moment, privacy is natuurlijk niet legalistisch, zeg maar, belangrijk. Hè? Je hebt altijd de afweging tussen privacy en bijvoorbeeld schuldenproblematiek of privacy en veiligheid. Nu praten we over privacy en op een zeker moment witwassen. Nou, dan is de privacy kan nooit volledig zijn. Dat betekent dat je dus op Europees niveau eigenlijk een soort taskforce moet hebben van de relevante spelers die hun informatie ook bundelen. En dat je daarmee aan de gang gaat. Dan kan je de echte boeven en terroristen pakken. En niet via alle klanten van elke bank maar gewoon te screenen. Want dat is niet de oplossing. Dat leidt alleen maar tot hogere kosten. Het lost geen enkel probleem op wat betreft witwassen. Dus met andere woorden, ik hoop dat men beseft, en er zijn heel veel dingen die Europa dus doet die ze niet zouden moeten doen. Die ze juist zouden moeten delegeren naar een lager niveau. Hè? In het kader van het subsidiariteitsbeginsel. Voor gereformeerde protestanten, Jan-Peter, is dat natuurlijk soevereiniteit in eigen kring. Hè? Ik vertaal het eventjes in die termen. Maar het subsidiariteitsbeginsel zegt dat je problemen moet aanpakken op het niveau waarop de externaliteiten zich voordoen. Dus het publieke goed karakter. Dat wil dus zeggen, in dit geval, op het hoogste niveau. Hè? Dus bij voorkeur internationaal en als dat niet lukt, Europees.
Dat lijkt mij de oplossing. En niet een nationale aanpak waarbij je toch gewoon, ja, inderdaad gewoon al die boeven en terroristen maar laat glippen. Dus met andere woorden, dat zou mijn insteek zijn. En daarbij hou ik erop, want ik heb al genoeg tijd genomen. Dankjewel voor deze opmerking en ook de vraag. Die gaf aanleiding tot hele brede antwoorden. Waar eigenlijk ook veel elementen zijn geraakt die in de vragen in de chat zijn binnengekomen. In termen van monetair beleid, toezicht, groen, verduurzaming, de menselijke maat werd een paar keer genoemd. Nou, volgens mij, misschien onbewust, hebben de sprekers het allemaal geadresseerd. En of althans een deel van die vragen beantwoord. En gelet op de tijd wil ik iedereen even bedanken voor deelname aan deze paneldiscussie. En dan zal Ron Berendsen dit mini-symposium ter ere van Sylvester afsluiten. Dank jullie wel, panelist. Ik kan hetzelfde doen als aan het einde van een wetenschappelijke promotie. Ik heb nog slechts een zeer simpele en hele fijne taak. Sylvester, heel erg veel dank voor het aanwezig zijn bij dit symposium. Ik denk dat we een mooi symposium hebben gehad met jou als eregast. Ik zou graag een virtueel applaus willen voor onze sprekers hier in de zaal en bij henzelf thuis. Dus ik applaudisseer gewoon. Dan komt er niet van het geluid door. Dank. Heel veel dank. Ik hoop dat u net als ik ervan genoten heeft en er ook van geleerd heeft. En ik dank u heel hartelijk voor uw aanwezigheid. Tot ziens. Dank. Dank.